Bij de stichting zetten ze kritische kanttekeningen bij het rapport van de Rekenkamer. Nou, wat vooral opvalt is dat ze een tweede second opinion gedaan hebben. En iedereen die hem een tweede mening vraagt, die denkt dan ineens, nou, dat is de waarheid. Maar op dat onderdeel valt nog wel het een en ander af te dingen. Ja, waar doelen jou dan correct op? Nou ja, er zijn heel veel punten op dat terrein. Wat bijvoorbeeld opvalt, is dat ze zeggen, ja, jullie hebben alleen maar naar Holwert en de directe omgeving gekeken. Maar als je kijkt naar alle rapporten die er liggen, dan zijn juist een aantal dingen die opvallen als je het gaat over het bredere perspectief. Dat geldt niet alleen voor de recreatie, waar komen de toeristen vandaan, waar komen de mensen vandaan. Maar dat geldt ook bijvoorbeeld voor wat de dijkversterking die nodig is. In de provinciale politiek zorgt het rapport voor mengde reacties. Bij JA21 vielen ze haar sterker terug de uitkomsten. Er is in de eerste instantie volgens mij gewoon een uitkamer. Dat is eigenlijk het voornaamste voor JA21. Dat de hele business case gewoon net haalbaar is, net betaalbaar is. En dat eigenlijk Holwert om Zee de business case financiële gatenkaas is. Dus ik ben blij dat dat nou echt nogmaals wordt bevestigd door de NRK. Maar de aanbevelingen die ben denk ik echt heel goed. Namelijk dat wij als provinciale steden echt de nodige middelen krijgen moeten om bijvoorbeeld een second opinion uitvieren te laten. Provinciale steden hebben haar een jeder alweer omlutsen uit de plan. Bij de PvdA vinden ze dat te betiert. Nou, ik vind het geen feest voor de democratie dat in het voorjaar ineens de PVV, JA21 en de Boerenburgerbeweging via een motie, waarvan ze bij voorbaat wisten dat het een meerderheid had, gewoon een streep zetten door een plan waar de inwoners van Holwert in een hele mooie burgerinitiatief 10 jaar aan hebben gewerkt. Dat is democratisch gewoon niet fatsoenlijk. Bij Stichting Holwert om Zee willen ze intussen nog net denken aan een definitief eind van het project. Ik denk dat als je kijkt naar de ontwikkelingen langs de hele noordelijke Waddenkust, dat je hier een hele mooie kans hebt om daadwerkelijk iets echt groots tot stand te brengen, waar het gebied en de omgeving belang bij kunnen hebben en waardoor je een nieuwe boost aan het gebied geeft. En er is maar één plek waar het kan. En dat is hier.